Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert mij optredens van de bands Ross Curry, Moonloops, Hans Wichman en Jesse Terry. Hey little astronaut, did you ever figure out how you landed on a planet you don't seem to know? Cause you wanna live in outer space, stay too long in the same place. You like building castles you can't reach. Hey little astronaut, I think your oxygen is running out and the stardust in your veins is piling up. You found a way to breathe right now, but gravity won't hold you down. Your stars just won't align. Little astronaut, you're gonna have to fly. They'll keep looking down on you unless you reach the sky. Someone so small, telling stories so tall. She holds the moon in both her hands, know that she is quite a catch. Swims across the ocean, across the stars for you. Walks across the constellations, cause it's harder than it seems to be a little astronaut with big dreams. Hey little astronaut, how's waving to the stars from the ground? Cause you've been gazing, spacing out about everything. You either gotta get your head out of the clouds or lift your feet above the ground. Cause you're getting stretched too thin. Little astronaut, you're gonna have to fly. They'll keep looking down on you unless you reach the sky. Someone so small, telling stories so tall. She holds the moon in both her hands, know that she is quite a catch. Swims across the ocean, across the stars for you. Walks across the constellations, cause it's harder than it seems to be a little astronaut with big dreams. Little astronaut, you're gonna have to fly. Build your rocket ship and reach for the sky. Cause everyone just thinks that you are small, but you're the only one who knows the stories in your head are told. Waltz across the constellations, I know it's harder than it seems to be a little astronaut with big dreams. With big dreams, yeah, yeah. Goed om ze weer eens even te zien. Moonloops, oftewel Sarah Dekker. Ooit emigreerd vanuit Greensland naar Friesland. Daar geef het straks nog wel even nog aan. Ze is hier in verband met haar nieuwste album. Die had ze wel daar presenteerd, maar ik doe het in de Noorderwien studio. Dus wat dat gewoon belangrijk. Straks meer van Moonloops. We gaan eerst even terug naar een duo. De ene komt uit Engeland, de andere uit Amerika. En de leading man in dit geval is Jesse Terry. Live in Noorderwien. 1, 2, 3, 4. We all come from different places, got the same story to tell. We were spinning our wheels and digging dry wells, but around here we find shelter when the weather gets wild. And we don't feel as crazy these days. We've got runaway stars on runaway roads. No one here will crush our hopes. We light runaway fires on runaway nights and figured it
but we just might if we stick around. Well, then I'll run away, run away, run away, run away town. We're all empty pocket pilgrims on a silver rising tide. Might have come here chasing gold. There was something more to find. And there's no compass to correct us as we sail into the dark. And we don't fear the shadows at bay. We've got runaway stars on runaway roads. No one here will crush our hopes. Without runaway fires on runaway nights, haven't figured it out, but we just might if we stick around. Well, then I'll run away, run away, run away, run away town. We can call this home. Kindred spirits don't have to feel alone. Oh, oh. We've got runaway stars on runaway roads. No one here will crush our hopes. Without runaway fires on runaway nights, haven't figured it out, but we just might if we stick around. Well, then I'll run away, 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 town. Runaway town. Ja, fantastisch. Wat een mooi begin. Mooie versjes van deze Jesse Terry. Mooi verhaal ik overigens. Hij komt uit Amerika bij en had zijn maat uit Engeland op sleeptouw. Nou, ben fantastische singer-songwriters. No, met je bij no paard dus. En dit is zijn laatste album. Ik leer hem maar even zien. Mr. Jesse Terry. En straks praten we nog even een piep van mij, deze heren. Dan doe ik met 3 heren op de bank. Ja, net de mensen, kan ik me vertellen. Het gaat om de middelste, Anno. Maar er zitten 2 maten nog naast hem. Michiel en Nico, mooi hem er binnen. Dat had alles bij mijn skeffer te krijgen. Maar Anno, ik begin met die. Ja. We kennen die natuurlijk van wij, maar van de Werf. Maar we gaan hier laatst nog gewoon met Van der Werf. Ja, klopt. Vertel hem, na je week vreed, want ik van Sisje hast een feestje in Neushoorn. Ja. What's the story? Ja, nou het begint eigenlijk maar Van der Werf. Het is eigenlijk, ik ben onlangs 50 jaar geworden. En ik heb besloten Michel wat cadeautjes te Jan. En ik wie dus laatst al mijn Van der Werf in bandformaat. En nou ja, dat ben alweer muzikanten geweest die ik gewoon in verschillende formaties spelen. En wat nou eigenlijk het leuke is, ik kwam Skeffer in, de band Skeffer. En daar is Michiel Hogeboezem, die naast mij zit, is daar de producer en mixer van. En hij doet ik mijn cd's van Van der Werf. En onder mijn eigen naam heb ik wel dingen uitjoend, wat Michiel ik dient had. Dus het, om gewoon wat optredens te genereren. Hier kon ik eigenlijk wel een band broeken. En Skeffer wil eigenlijk ik wel wat optredens hebben. En ik dan vooral eigen werk dwan. Dus dat is eigenlijk het doel. Ja. Michiel, je bent druk bij beide bands. Zit er een enorm verschil in die beide bands als het productioneel benadert? Ja, zeker. Het zijn 2 verschillende werelden, maar alle 2 heel interessant. Ik bedoel, Anno is een echte singer-songwriter, moet je eigenlijk zeggen. Ja, een beetje blues, hoe ik behoor. Een beetje blues, een beetje rock. En Skeffer is echt een rockband. Een symfonische rockband.
Dus nee, dat zijn wel verschillen. Maar er zit ook wel weer overeenkomst in de, zeg maar, in de liefde voor de muziek. Dus, It's all in the family. It's all in the family, ja. Ja. Nico, hoe is het Skeffer trouwens? Het gaat goed, maar Ja, Skeffer. ja, maar wat binnen de plan? Ja, je hebt spelen op het Jitje-feestje van Arnold, zo neem ik het maar even. Maar Ja, dat is, en ik zie het correct te denken van ik maar nog 50 worden. Dus misschien komt er nog wat feestjes om. ik ben er nog heel dik omheen. Nou ja, daar komt het vanzelf achter. Daarom. Ja, Dat komt, ja. dat komt Maar wel hoe weer zit de goed. band ervoor en wat ben de plan? Wij zijn heel hut aan het schreeuwen. Dus de plan binnen, waar we haast weer genoeg noemers om een EP te maken. En nou, de wist, hè, maar die EP's die er nou binnen, er zit eigenlijk altijd wel een thema in. Dus daar ben we nou nog wat nou op ziek van want uiteindelijk komt er altijd iets uit wat het gaat ergens oer. Hè, die laatste stay, dat op een gegeven moment kwam dat ik boppen van oh verrek. Het thema van wat we nou skreun hebben. Nou, en zo zitten we nou, ik werd te denken van, we hebben een protte skreun. We binnen nog een heel protte aan het schreeuwen. We binnen te arrangeren. En dus die volgende, we brengen zo nou en dan natuurlijk een eigen nummer uit. Want we hebben genoeg op een plank lezen. Dus als laatste dat we leeuw ik Still Believe. Wat dus gitarist Ietsen Peterson skreun had. Dus daar ben we nou druk met wandelen. Dit My Anno is een ontzettend leuke... we zijn zo complementair blikt als bands. En het is ook heel leuk, want en natuurlijk wat Anno de laatste jaar die mijn Venderwerf bij Dij, bij Noorderwien. Ja, daar is die een prachtige muzikanten te spelen. En we kiezen al hier wel. En dan denk ik van ja, en nou doen wij dat. En wij jou is eigen draai daarom. Dus het is... Aan de ene kant is het Venderwerf maar een skeffersausje, maar aan de andere kant, ja, het is ik zou haast zeggen, het is ingewikkeld, maar het is ingewikkeld om u te lezen. En ik denk, ja, de soest het gewoon jaren matten. Ja. Hoe dat uitkomt. Nou, we zijn kijk, het zal in de family en familie kan soms heel ingewikkeld zijn. Ja. En toch jij die bij elkaar. Dat is misschien ook wel het feestje. Arno was dwaan gist, want ja, dus hij is alleen 50 hier. De beste naar Amerika geweest om het echte feest even te vieren. Ja, jongen. zeker. Vervolgens komen we weer om. Nou ja, Venderwerf, Wijma van der Wert met van alles nog bezig. Ja. Maar dit is wel, werd het muzikaal al hier even bij elkaar komt, zo'n Frete Hazes. Ja, ik wil gewoon eigenlijk al die dingen... mijn kracht is eigenlijk gewoon om mensen bij elkaar te roepen. En jongens, we gaan wat leuks doen. En lekker musiceren. En we gaan muziek maken zien. En dat wil altijd vanuit een thema. Hè, wat ik, en die projecten die ben ik eigenlijk ik wel een beetje op de eigen verlend. Trots de drukte maar Wijma van Werf. Je spelen prot, hè? We hebben echt een heel soort met spullen. Dus ja, dan fiest ik wel eens dingen. En dan denk ik van, jee, dan stiest die weer in de overruimte. En dan denk ik, oh ja, een band. Ja, te gek, man. En ja, het is wel heel grappig. Want je moet al hier weer iets met elkaar horen. En je komt dezelfde fricties wat je maar ik de mooie dingen. Hè? En het leuke is nou ik wat ouder ben, is alle ego is gewoon fut. En doe je het gewoon echt niet meer om iets te bereiken, maar echt voor de willen. Echt voor de fun. Ja. Merk dat Michiel in de benadering van dat soort jongens. We zijn natuurlijk al jaren met dit soort bands bezig. Toen kist die jongens ook. We zijn een redelijk trouwe producer, wat dat onbelangrijk. Dus Jos ouder en ervarener worden. Maar ik wil wel verroeren in, denk ik, of niet? En leuker om mee te werken. Toch wel, hè? Ja. Dat hele krampachtige, er wat ouder. Nou ja, je hebt een hele laag muzikanten die heel erg ambitieus is en heel goed weet wat ze willen. Soms wel te graag misschien. En soms wel eens te graag. En dit zijn allemaal geroutineerde mensen en ook nog een keer aardige mensen en leuke mensen om mee te werken. En ja, dat is altijd heel erg fijn en heel erg prettig, moet ik zeggen. Wanneer komt u in beeld als producer bij bijvoorbeeld dit soort groepen? Is dat alles al uittocht is of bemoeit je er ook van het begin mee? Nou, dat is verschillend. Dat is bij Wijma van der Werf krijg ik een partij files opgestuurd. Maak er maar wat van. Wilt u hier eens even naar kijken, meneer Hogeboezem? Ja. Nou ja, en dan ga ik daar een beetje mee aan de gang en ga ik daar op los. En soms draaf ik ook wel veel te ver door en dan word ik wel weer teruggefloten door de heren. Ja, Skeffer, daar werk ik al een aantal jaren mee. En ja, daar schrijf ik ook wel weer dingen voor. Dus dat is weer heel wat anders.
En Goed, met als Anno- muziekliefhebbers, dit is gewoon ontzettend leuk om te doen, kan ik me Nee, het voorstellen. is hartstikke het leukste wat er is om met Ja. muziek bezig te zijn en om daar mee te gaan klooien. En Tuurlijk. daarmee te bemoeien. Ja, Ja, lekker werk. Ja. zeker. Een goede bemoeienis. Goed. Arno, Fredianne, wat gebeurt er al hier? Wat kun je even een mooi reclame-riedeltje horen? Waarom moeten we daarheen? We hebben het festival Waves. Ze zag het jam, dat is vernieuwd naar een nummer van Skeffer. Ze heet het festival. Er ben in totaal 3 acts. Wij met Van der Werf Brigitte. Daarna een set Skeffer, symfonische rock. Daarna swingen, soul blues, Peer Friese stikken. Wij rieden terug, is hier heel vaak op de radio. Ja, en het café, daar kunnen ongeveer 120 man in. Dus ik ben de helft van de kaarten kwijt. Dus kom maar. Hè? Ik ben de tijd, maar hij is een volle jongen zeker niet hoor. Net, Ja, dit wordt aardig onder de bak. Knap in de... Kramp in de vingers. Ja, nou ja. Lokkig is het werk van Skeffer is inderdaad redelijk intensief. Ja. Het werk van Anno is iets meer laid back. Michiel zei van singer-songwriter-achtig. Er zit inderdaad een protte blues feel in. Dus daar red ik mij ook wel mee als oude metal jongen. Dus nee, dat komt voor goed. Ja, het leuke is, hij speelt gitaar. En Ietsen Petersen hebben we erbij. Dus er zijn 2 elektrische gitaristen. Dus ik speel hier hoe alleen maar akoestisch gitaar te spelen. Jongen, dat ze gewoon uit de tent slaan. Ja. En af en toe steen ik zelfs zonder Hey, sta gitaar. begint met de gitaar te zwaaien. Ja, precies. Ja, niet zo'n ego, hè? Ja. Ja. Oh ja, nee, ja, ga maar op, jongen. Ik wil maar net volwassen worden. Goed zo, bij deze. En kun je zo'n beetje onderuit heen je Vreet Michiel of net? Nee, het vol aan de bak. Vol aan de bak. Ja. Achter de schuiven. Achter de schuiven en gas erop. Ga eens erop. Ja. Net staan er maar erheen. Fredianne en Neushoorn wordt een fantastisch muzikaal feest. Nou ja, dat Rij Heren had al even verteld. Dan ben ze mij volledige bands. Ik denk ik een volle zaal. Ik zal er gewoon heen again. Dank u wel jongens voor je komst. Succes alvast. Dank u wel. Maar nog hoef je niet of het is toch klaar. De repetities bewijst en de teksten zitten erin. Maar het toernooi zitten, dus bij deze. Goed, dan geven we naar een geweldige groep. Ik hier uit Friesland wij. Jonge muzikanten, zitten maar wat ik weer van haar. Jonge talenten. Moonloops live in Noorderwien. Don't wake me, I'm dreaming, and I don't have to try so hard to build castles out of cardboard, 'cause mine is slowly falling apart. The sunlight, it hurts me, empty skies make me feel small, but at night when I'm dreaming, the stars don't seem so far away at all. Don't wake me up. Daydreams don't come true. Don't let them go. 'Cause I know the bigger the dreams, the harder they fall. Reach for the stars, trying to get them all. But when is it enough for you? Should they turn into nighttime too? Bigger the dreams, the harder they fall. You won't hit the ground as hard if you're dreaming small. The view up here is better than it seems. Living my big dreams. Don't wake me, I'm sleeping. Or maybe I'm awake, I can't really tell. 'Cause my breath turned into clouds that make me blind. I toss and turn when I'm awake. I've got to reach the stars before I break. In the end, I know I'm nothing but a story. So don't wake me up. Daydreams don't come
Ja, het toffe band. Mijn fantastische zangeres. Van haar al vaker te gast gewoon. Glokken mijn band, solo. Het is intussen nog weer een periode. Je vriend dat Sarah Dekker voor het eerst bij ons hier de studio vlier oprond. En zo dit dat ze hele mooie muziek maken. En een nieuwe album uit. En die komt ze hier eigenlijk bij ons presenteren. Ze had hem al gepresenteerd in Greensloon trouwens. Waarom in de stad Groningen? Was dat leuker? Geboren en getogen. Ja. Het is een coming-of-age plaat. Voelt toch meer van, oké, je bent geboren en getogen in Greens. Dan presenteer je daar. Ben je wat geaard inmiddels hier in Friesland? Ja, Mooi. Hè? ja, absoluut. Ik bedoel, ik ben echt oprecht nog nooit ergens zo geadopteerd. Van, hey, wil muziek maken? Oké, zo kan je dat doen. Ideaal. We laten hier nooit meer gaan. Oké. Zeker, want je maakt prachtige muziek. Stel even de band voor. Oké, cool. Dit is Bo. Hij speelt gitaar en keys. En dat is Ian. En dat is Loran. En ze hebben allemaal een snor. Ja, moet nee. Ik Selling niet point. Ja, ik heb niet meer de leeftijd van de snor vinden. Nou, maar wat niet kan. Plaksnoren, je hebt alles. Ja, en maar jij nog een plaksnor? Dat Ja, zou dat ook kunnen. hebben we oprecht overwogen. We hebben het overwogen voor vandaag. Krijg je met verjaardag. Goed. Dit is mijn verjaardag. Pardon. Morgen is mijn verjaardag. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, net verder vertel. Precies, mooi. Jeetje. Krijg ik dan een snor van jou? We sturen. Ik laat er eentje bezorgen. Ja, thanks. Little Astronauts, Big Dreams. Ja, Nieuw album. nieuw album. 11 liedjes, prachtige liedjes erop. Opvolger van Ghost, dat was je vorige album. Zit daar een enorm verschil tussen voor je gevoel? Ja, 100%. Ik bedoel, ik heb Ghost in mijn eentje op mijn slaapkamer gemaakt. Dus daar begint het al. Echt met een laptopje, hè? En gewoon lekker knoeien. Sterker nog, met een oude laptop en met GarageBand. En met een USB-microfoon. En met gewoon mijn gitaar rechtstreeks in de interface pluggen. Wel met maximaal resultaat. Ja, ik ben best wel af en toe luisteren. Nou, ik heb het laatst nog een keer teruggeluisterd en dacht ik... Je hoort dat dit iemand is die niks kan, maar wel heel veel wil. Dus dat, ja, het is wel echt compleet anders dan deze plaat, waar echt alles is over nagedacht. En toch blijft het dat soort van DIY-randje houden, omdat ik ook heel veel thuis heb opgenomen. En ik ben gewoon het hele productie, ik heb het geco-produceerd, dus ik ben er elke stap bij geweest. Dus het is echt mijn kindje. Het begint in de basis altijd met het liedje. Schrijf je die liedjes ook anders dan bijvoorbeeld met Ghost? Of is eigenlijk dat nog steeds onveranderd? Dat is voor het meest grootste deel onveranderd. Ik schrijf... Pingel op de gitaar? Ja, pingelen op de gitaar, maar ik wilde ook wel wat meer op deze plaat. Dus I branched out en ik heb met Laurent een paar liedjes geschreven op de plaat. Want hij is gewoon goed. Hij is eigenlijk een goede toetsenist. Alleskunner. Ja. Dus ja, hij schrijft hele mooie Disney-achtige magische pianoriffjes. Dus dat had de plaat gewoon nodig. Dus ja, ik heb wel wat meer nagedacht over het geheel deze keer. In plaats van alleen maar, oké, dit voel ik, hier moet ik een liedje over schrijven. Maar het was meer, nee, wat moet deze hele plaat zeggen? Wat is het verhaal van de plaat? Het verhaal van de plaat is Little Astronaut, Big Dreams. Dus het gaat eigenlijk over het zoeken naar thuis en naar het met je hoofd in de wolken leven. Heel kort gezegd. Maar ik voelde me voor een hele lange tijd gewoon niet thuis. Gewoon nergens. Ik kwam wel mee en het ging al wel leuk en aardig. Als een soort astronaut die een beetje in de ruimtespace doet. Nou, juist een astronaut die op aarde leeft met de mensen. Dus zeg maar meer van, oké, ik ben wel gewoon een mens, maar ik voel dat ik eigenlijk heel anders denk en met mijn hoofd in de wolken zit en niet per se op aarde leef. Ik heb het altijd over allemaal hele gekke dingen, terwijl iedereen het gewoon heeft over zijn hond en zijn 9 tot 5 baan. En dat is gewoon iets waar ik niet in meekwam. En toen heb ik daar even over nagedacht. En toen kwam ik hier in Leeuwarden. En toen waren mensen hier veel meer van... Oh, je hebt allemaal ideeën. En je wil allemaal dingen. En je wil dingen maken. En dat is heel bijzonder en heel vet. En toen kwam ik veel meer van... Oh, maar misschien is dat helemaal niet zo slecht om anders te zijn. En over die hele zoektocht heb ik over 2 jaar die plaat geschreven. Dus het voelt heel persoonlijk en heel erg als opgroeien. Dus dat is wel heel cool. Ik vind hem qua opmaken ook heel mooi. Mensen, maar eens even googlen op die plaat. Sowieso luisteren. Ik heb hem meer in de kleedkamer liggen. Ik heb hem heel dom niet meegenomen hierheen nu. Die geef je straks, ga ik hem straks nog even laten zien. Oké, cool. Deal. Maar astronaut plaatjes, prachtig, mooi. Heb je die zelf gemaakt? Ik heb, met Jantina hebben we de foto's gemaakt. Jantina Talsma, wel bekend hier in het noorden. En ik heb zelf alle tekeningen gemaakt. Dus al die doodles die erop staan. En het is een gatefold, dus als je hem opent, dan heb je allemaal foto's van mij als kind en foto's van mij nu. Dus dat maakt gewoon een heel fijn contrast tussen dat hele kleine meisje in een hele moeilijke grote wereld en dan iemand die zichzelf veel meer vindt. En die heb ik samen met Bo vormgegeven. Okay. Dus we hebben die samen gewoon in de woonkamer voor echt dagen. Hoe werkt dit? Oké, het moet zo, dit moet zo, dit moet zo. En toen heb ik alle teksten met de hand uitgeschreven. En dus allemaal tekeningen erbij gemaakt per nummer. Heel veel Easter eggs zitten erin. Dus dat is ook een heel persoonlijk stuk kunst, die hele plaat.
Ik let hem aan zien. Voordat deze uitsturing die is, ga je in ieder geval de plaatjes maken. En show gewoon nog maar één op internet. Gewoon de plaatjes draaien, want het ben prachtige noemers. Moonloops, daar is hem gewoon op Vinek, Spotify. Maar gewoon die plaat bestellen is nog volle leuker. Maar goed, dat is een dij en de harken natuurlijk. Ben blij dat jullie er binnen. Er komt een klein clubtoertje. Komt een clubtoertje, ja. We beginnen in Den Haag op 2 maart. Dan gaan we naar Utrecht, dan gaan we naar Luxor in Arnhem. En dan gaan we naar Apeldoorn. Wauw. Ja, superleuk. Er is echt wel zin in. Ik ben blij dat jullie er vandaag zijn. Ik ben blij dat ze er binnen. Moonloops live in Noorderwien. These days I find it hard to communicate what I want to say to you. I'll write away, but I cannot find the means to get through to you. It's so much harder than it seems to make ends meet. But I think I found a way to paint a picture of what I want to say. I'll write the words on the street, so big you can see them from space. I'll paint a picture of your face, so everyone can see who you are. This time I work with chalk, so next time you walk on the street and all over me, you'll see it's not just my hands that are dirty. Okay, look, I know I wasn't perfect either. Sue me, I am a believer, and I figured you were God. But now I see that believing isn't freeing, and it blurs the lines of what's real and what's not. I could wait for the paint to dry, but honestly, I don't really see why. 'Cause kids on a patient, you make me complacent. So now I'll write the words on the street, so big you can see them from space. I'll paint a picture of your face, so everyone can see who you are. This time I work with chalk, so next time you walk on the street and all over me, you'll see it's not just my hands that are dirty. I'll dust off my hands and I'll just pretend that nothing really happened, 'cause the rain will wash it all away. I think it's loud and clear. The next time you walk here, you will see what it's like to be looked down on by me. And yeah, the truth will set you free. This time I work with chalk. This time I work with chalk. This time I work with chalk. Moonloops, nieuw album dus hier in deze studio. Geweldig dat ze het live opviert, maar haar hele band. En wie het alleen beloofd? Kampfung, de plaat natuurlijk die nou uitkwam is. Maar natuurlijk al mooie tekeningen, de teksten erin. Moonloops, hij is te bestellen overigens. En Leeuw mij, dat binnen nogal wat budgetten die daarvoor vooruitlopen maar als artiest. Dus als je bezit hoe vroeger hadden hij een mooie plaat. En dan doe ik nog wat goeds. Nou goed, bij deze dus Moonloops. We beginnen over een heel overhaal praten. Hans Wichman. 2 albums uitgebracht en dan komst op het idee om een verhaal, een album te schreeuwen op basis van de Eerste Wereldoorlog. Ja. How come? Nou, ik had de eerste 2 cd's die ik gemaakt heb, zijn voornamelijk gebaseerd op... Nou, ik wilde laten zien dat de wereld ook echt mooi is. We horen al genoeg lelijke dingen natuurlijk. En dat het slecht gaat en nou ja, er wordt niet altijd even vrolijk van het nieuws. Dus ik wilde laten zien hoe mooi de wereld is. Maar ik wou na die 2 projecten toch ook een keer iets anders. Even een andere koers varen. En toen kwam ik gedichten tegen van Wilfred Owen. En nou, dat sprak me meteen enorm aan. Waarom? Nou, omdat hij schrijft natuurlijk... Het is een dichter die ook
overleden is in de Eerste Wereldoorlog. Sterker nog, volgens mij zelfs heel kort voor het einde van de Eerste Wereldoorlog. Dus heel sneu. Maar ik vind hem geweldig omdat hij de oorlog ook heel dichtbij brengt. Hij maakt het heel persoonlijk. En natuurlijk zijn er heel veel dichters uit de Eerste Wereldoorlog. Meer, naar mijn idee, dan de Tweede Wereldoorlog. Maar ik vind met name hem heel goed. Vanwege het feit dat hij het zo dichtbij brengt. Ja. Vandaar de titel in Flanders Field. Want ja, die Eerste Wereldoorlog wint ook heel uitgebreid. Dat wie net van niks een wereldoorlog. Maar toen had de taspits toch op wat er in België gebeurd is? Ja. Kijk, er zijn ontzettend veel gedichten uit de Eerste Wereldoorlog. En je hebt allemaal dichtbundels en dergelijke. Ik heb ook wel uiteraard wat thuis liggen. Maar ik heb ervoor gekozen om een verhaallijn in te brengen. Dus van het begin van de oorlog naar dat ze in de loopgraven terechtkomen. Dat ze moeten vechten. Dat ze wanhopig zijn. Dat ze gewond raken en uiteindelijk, dus bijvoorbeeld met dat nummer dat ik van de Hospital Barge, dat ze dan weer terug naar huis worden gevoerd, al of niet in staat om weer een normaal leven op te pakken. Ja. The Great War. Ja, absoluut. Ja, voor de Britten is het nog steeds de Great War. Nee, het wordt ook nog steeds neemt, ja. Is het nou puur toeval dat via zo'n dichter in dat verhaal te horen komt? Of best altijd wel nieuwsgierig geweest naar überhaupt oorlogen of specifiek de eerste? Ik ben niet oorlog. Ik ben niet specifiek gericht op oorlogen. Nee, maar kijk, maar de Eerste Wereldoorlog is met zijn beelden, en ik denk dan ook even aan Blackadder bijvoorbeeld, dat kennen we ook allemaal. Het is een heel een sprekend beeld, vind ik. Meer nog dan de Tweede Wereldoorlog. Ja, die heeft ook zijn eigen verschrikkelijke beelden, maar met name de Eerste Wereldoorlog met zijn loopgraven, dat spreekt toch qua beeld enorm tot de verbeelding. En zeker ook met, als je praat, het contrast tussen al die graven die er zijn en tegelijkertijd de poppies, de klaprozen. Het contrast, als het ware. Ik denk dat dat altijd ook wel zal blijven. Die gedichten, teksten, hoe was dat ompakt? Letterlijk broekt of stukjes ervan broekt? Ja, nou, ik vind, ik moet de complete tekst gebruiken. Ik verander niks. Ik haal wel stukjes. Maar in principe, want ik vind als ik er iets aan verander, dan moet ik zelf voor iets schrijven. En dat doe ik altijd als ik gedichten van dichters pak. Ik moet het intact laten, want anders heb ik geen respect voor de dichter, vind ik. We praten in kwart nog eens wie het goede plaats. En de verhalen en de gedichten trouwens. Dus nog in een lang 1 op 1 parteer. Dat komt al je nog. Eerst maar even naar die live noemers. Aas het verhaal, maar dat straks maar even als het spel is. Over de gewonnen die we weer omkomen. Maar waar begint mij? Welk nummer begint en waar gaat het toe? Het eerste nummer is Soldier from the War is Returning. En dat is eigenlijk een satirisch gedicht. Want het gaat over een herbergier die zegt tegen de soldaten van, nou, kom binnen, de oorlog is voorbij. Hè? Rustig aan, laat je paard maar grazen. Komt allemaal goed. En dan, maar op het eind blijkt dat het over de in of night gaat. Oftewel, die mensen zijn al dood. En die komen ze nooit meer weg. Dus het contrast heb ik proberen duidelijk te maken door op het eind andere akkoorden te gebruiken. Juist om, dus het lijkt mooi, maar het is het niet. Hans Wichman, live in Noorderwind. Maar het verhaal in Flanders Fields dus. En in kwarten het lange verhaal op radio en podcast. Soldier from the war is returning, spoiler of the taken town. Here is ease that asks not earning, turn you in and sit you down. Peace is come and wars are over, welcome you and welcome all. While the charger drops the clover and his bridle hangs in stall. Now no more of winter's biting, filth and trench from fall to spring. Summer's full of sweat and fighting for the Kaiser or the King.
Rest you charger, rust you bridle, kings and kaisers, keep your pay. Soldiers, sit you down and idle at the end of night for all. Dit nummer heet Hospital Barge en het gaat over hoe gewonde soldaten terug worden gevoerd naar Engeland. En in eerste instantie lijkt het een verenigd tafereeltje waarbij iemand op de kant zit en kijkt van, er komt een schip voorbij en kijkt wat er gebeurt. En dan die boot, er komt een soort sirene of iets dergelijks van die boot af en dan denkt die figuur aan de kant, denkt opeens van, oh shit, dit is geen pleziervaartuig, maar hier liggen gewonde soldaten. De helden die gaan terug naar Engeland. En de referentie aan Engeland zit in het woord Avalon. Zoals wel bekend uit de Arthur-legendes en zo. Dus dat is een duidelijke referentie aan de helden van de oorlog die terug worden gevoerd. 1, 2, 3, 4. Budging the sluggard ripples of the sun. A barge round old Circe slowly slew. Softly her engines down the current screw, and chuckled softly with contented hum, till fairy tinklings struck their croonings dumb. The waters rumbling at the stern subdued. Lockgate took a Belgian amplitude. Gently from out a gurgling lock she swung. One reading by that calm bank, shaded eyes, to watch her lessening westward quietly. Then as she neared a bend, her funnel screamed, and that long lamentation made him wise. How unto Avalon in agony kings passed in a dark barge which Merlin dreamed. How unto Avalon in agony kings passed in a dark barge. Hans Wichman, mij net alleen een mooie liedje versjes, maar ook het verhaal van die enorme grote oorlog, de Eerste Wereldoorlog. Nieuwsgierig verhaal die we nog eens even wat langer doorgaan trouwens in een complete special van een uur. Dus bij deze. Als we het een mooie liedje versjes hadden, dan komen we zeker bij deze twee heren uit. Zet alvast in de agenda. Na je weekend, de 24e, Snijde Mickey spelen ze in Lippenhuizen. Ze zijn al een tour, ze doen een aantal optredens hier in Nederland. En het is een beetje een wonderlijk duo, want meestal spelen ze apart van elkaar, maar nu zijn ze met z'n beiden dus aan tour. Jesse Terry, daar gaat het een beetje om. En hiernaast zit Alan Fish. Ik ga eerst even naar Jesse. Welcome to the show. How you doing? Great, fantastic. Yeah. You're at the beginning at the tour. Yes, very beginning. We've had 3 days though to rehearse, so we're recuperated, unjet lagged. We've been in the village of Ursum. Beautiful. Yeah. Okay. When was your first time in Europe and in Holland? Oh, I went years ago, isn't it? Years ago. I went over here with my wife. The first time we went overseas ever, in 2012 maybe. Okay. And we had fell in love with the place. Okay. Yeah. Your album, your latest album, what's the story of it? This is a story really about a touring family. I toured with my wife since the beginning of our marriage in 2010. And then we had a daughter in 2018. We brought her in the van, and she thrived in that. So a lot of the songs were about that, about becoming a parent and about this adventure. And then, of course, COVID hit, and I had that album release, When We Wander, a perfect time to release an album about wandering, you know? So we pushed that back a little bit, and I learned there's more meaning to the word wandering than just literally traveling. But it's a kind of COVID album. Yeah, well, actually, I made it right before COVID. Okay. Yeah.
You're now touring with this guy, Alan Fish. How did you meet? I met Alan through a mutual. Actually, I was on a TV show like this, and he saw me. He knew the guy that I was playing with that time in Newcastle, and he rang his buddy and said, "Hey, who's the American bloke? Who's that guy? Yeah, who's?" And that was it. We've been doing that for 7 years or so, Okay. touring the world. It's been fantastic. Okay. Good cooperation. Absolutely, yeah. And how is it touring with an American? It's terrible. It must be. This is when we get to the real honest. Yeah. No, it's been incredibly beneficial to both parties. Yeah, it was just that serendipity of watching that TV show, seeing Jesse, just sending a comment. Yeah, I think that guy's really good. And then the next thing we're traveling Europe, America. So it's been good for me. And you're kind of veteran, isn't it? How long do you play? How long are you on the road and touring? It's usually in short bursts. We may tour for 2 or 3 weeks. But when did it start? I would say 2016. Yeah. And one of the With the both of you? yeah. But you're solo? I've been going since the 70s. Yeah. I read it. Yes. How did it start? Also as a solo musician or with a band? I played in a rock band. A rock band? Yes. So this is the late 70s. What was the name? The name of my most famous band was White Heat. So we had record deals with Virgin Records and toured and The real deal of the industry. yeah, made no money whatsoever. And and by coincidence, I was so skint at the end of that. Skint, I don't know if that's a Frisian word, but it means paralyzed by poverty. The only job I could get was going abroad, and I ended up working in shipyards in Zwijndrecht. Wow. Yeah, so from hanging out with Ozzy Osbourne and Kate Bush, I was now working in very brutal conditions, but it was good for songwriting. Learned a lot. And now on tour with this guy. And now it's, on tour with Jesse, which has been a delight. Do you play only his songs or do you also play your songs? I'm glad you asked that because my songs are so much better. Not really. And I will. So we do. You've obviously heard this. Yeah. So we do incorporate some of my songs into this. It's part of the contract. Yeah. Oh, well, you play very. It's my pleasure. It's truly my pleasure. What are the plans for this year? Just touring? Well, I'm making a new record in April, so very excited about that. A real rock and roll record. So I've got that in Nashville. I'm making that in Nashville with a great bunch of people. So I've been just writing. But this Europe tour I've been looking forward to forever because I think originally this was 2020 tour, and it's had many incantations since then. So to finally be over here is such a good feeling. Fantastisch dat ze hier in de studio zijn. Ze gaan nog een nummer spelen hier. Nogmaals, het is het laatste album, maar er komt alweer een nieuwe hoor. Tenminste, die moet nog opgenomen worden en uitgebracht worden. Jesse Terry en natuurlijk Alan Fish live in Noorderwien. I can't hear the songbirds singing or the church bells ringing, 'cause without your sweet voice all the world is noise. And as I watch the children play, I can't hear what they're saying, 'cause without your sweet voice all the world is noise. And if I ever hear your voice again, maybe on some clear and holy morning, I will close my eyes and take it in. But until then, well, I will watch the lovers dancing, but I won't hear
'cause without your sweet voice, all the world is noise. If I ever hear your voice again, maybe on some clear and holy morning, I will close my eyes and take it in. But until then, well, I won't hear the rain start its drumming. The streets could all be flooded, but without your sweet voice, all the world is noise, and all the world is noise. Antourders, een Engelsman en een Amerikaan bij elkaar. En ja, dat levert prachtig mooie festjes op. Na je weekend, de 23e Zettelfest in Agenda, daar speelt hij in Lippenhuizen. En dat met je beiden dus, Jesse Terry en Alan Fish. We beginnen bij Ross Curry, die doet dit weekend in Friesland hoor. Hij maakt fantastische muziek. Het is een redelijk bot georiënteerd op gitaar. Maar het zijn wel mooie songs, ik word dat onbelangrijk. Ross, welkom. Wie heb je meegenomen? Ik heb op drums Nico Overmars. Hoi. En op bas Guido Vrouwen. En is dit een vaste bezetting? Ja. Al lang? Ja, eigenlijk. Hoe lang? Dat weet jij dat? Long time. Nou ja, 2 jaar of zo, denk ik. Ja. Misschien iets langer, zoiets. Ja. Ooit begonnen in Liverpool als klein jongetje, daarna verhuisd naar Nederland. Altijd in de muziek gezet? Ja, altijd. Grote liefde? Muziek? Ja. Ja, het is niet eens een liefde te noemen. Het is gewoon, Nee, hè? het is Gewoon, een soort, net als ademen of zo, weet je wel. Of lopen. Dat zit er gewoon in. En als dat niet gebeurt, dan gaat het mis eigenlijk. Dus ja. In verschillende bands gezeten. Dat is wel waar, want je wordt ook wel weer singer-songwriter genoemd. En ook wel weer een man die met een band altijd op pad is. Hè? Ja. Is de combinatie een beetje? Ja hoor, ja, kijk, soms speel ik in mijn eentje. Dat is prima. Kijk, waar het om gaat is dat ik ben meestal degene die de liedjes schrijft. En de frontman is die ze zingt. Dus dan ben je snel singer-songwriter. Maar dat idee van singer-songwriter, dat het een heel zielig mannetje is. Die heel droevig kijkt en op een kruk zit. Ja, en altijd de verkering uit. Ook dat nog, ja, weet je wel. Als hij het sowieso kan krijgen. Maar nee, dat is een beetje klaar. Maar ja, dat is nu eenmaal zoals het is. Als mensen dat zeggen, dan weten ze in ieder geval wat je bedoelt. Oh, dat is een singer, die stumpert. Oh, dat is een singer-songwriter, weet je wel. Nou, dat is, maar ja, ik zie mezelf meestal niet zo. Soms wel, maar... Wat ben je meer studio of toch wel echt een live band? Hoe beschouw je deze formaat? Eigenlijk allebei. Allebei beetje. Ja, allebei. Het ene kan niet zonder het andere bestaan. Ik bedoel, het heeft geen zin om een studio opname te maken als je dat niet live kan spelen. Dat is mijn optiek, zeg maar. Ik vind het gewoon leuk om live te spelen. En je weet pas of iets werkt als je het live speelt. Als je bijvoorbeeld iets hebt gemaakt en je schrijft een nieuw nummer, je speelt dat, dan zie je wel aan het publiek of ze het wel mooi vinden of niet. Meestal weet je meteen van, oh, dit is helemaal niks dit. Of dat moet nog aan gewerkt worden, zeg maar. Om het maar netjes te zeggen. Maar voor mij, ja, allebei. Ik vind het allebei even leuk ook. Ik vind het fantastisch. Studio, live, geweldig. Let's go for it. Super. Je hebt Brits DNA. Speelt dat nog een rol in je muziek? Of is dat gewoon een aparte wereld voor je? Nou, mijn moeder is Iers. Ja. Dus ik denk dat dat een grotere rol speelt dan het... Toch wel? Ja, en dat krijg je, je krijgt het er gewoon mee in. Het is heel anders dan hier in Nederland. Het is een soort van zelfsprekendheid. Muziek in Engeland, Ierland, Schotland, Wales. Dat is heel normaal. Misschien ondertussen hier in Nederland, maar ja, je weet zelf ook wel. Dat is toch net iets anders. Hoe dat erin zit.
Ross Curry, together. Met zijn beide bandmaten hier te gast in Friesland dus dit weekend. Maar no in de Noorderwind studio. Live in Noorderwind, Ross Curry. Ja, I like it. Fantastische klanken van Ross Curry. En dat is natuurlijk om hem heen. We hadden een geweldige band om hem heen verzamelen. En ja, dat levert fantastische nummers op. Ze gaan nog een. Wat ik zeg is alvast bedankt voor het zien. Bedankt voor het hartje de weer Noorderwind. Na je week ben we er weer. Dit zie je nog een keer. Live in Noorderwind. Ross Curry. Just like a headshot. Hit me just like a headshot. Left me standing here. You feel me standing here. Like a gun in a shell hole.
hit me just like a headshot, yeah. Gonna come back in under your skin from where I've been. I will be the stains inside your veins, running around your brain. Yeah. See me standing here. See me standing here. Hit me just like a headshot. I'll be the noise that don't ever stop. I'll be the team that can't turn out. And the noise that won't ever stop. I'll be the noise that won't go out. Well. Standing here, you see me standing here, see me standing.